Dag dames en heren, en ook vandaag weer een hoedstapje vanuit met naar het land van Orbel. Dan zal ik zeggen, daar zien we vooral geweest en dat klopt. Nu maak je weer tv on demand. Dat wil zeggen, als je het nog eens een keer wilt zien, dan open het gewoon op. Hè. Facebook aanklikken, Allotria TV en dan kom je er vanzelf. Maar er zijn ook lui die zeggen tegen ons van, dat filmpje dat zou ik graag nog eens zien, maar het duurt 5 minuten of 7 minuten, dat vind ik toch wel erg lang. Kind dat niet, gaat korter. Voor hebben we dat te harte genomen. Voor hebben we het filmpje ingekort, dynamischer gemaakt, alle scènes een beetje korter gemaakt, alles zit nog wel erin. En daarom nemen we vroeg vandaag op en uit, op uw verzoek met, naar het land van Herve, we nemen nu met naar de zondagsmerk in Orbel. Allotria. Voilà. Remercions. Bonne journée, madame. Ouais, comptez, il est là. Vous avez 4 €, 9,90 €. Celui-là, 9 €. Yeah. Rien à voir avec la montre de la banane. Ça va pas rêver, tu vois. Ça, c'est de la magie. On vous en prend une. Alors, baisse. On vous en prend une. Elle est 2 pour 4, hein. 2 pour 4, alors 2. Coupez le monde, s'il te plaît, pour la maison chez moi. Par contre, c'est une photo, hein. C'est il a pas de vidéo, hein. Là, vous les savez? Vous les savez combien? En dat wordt de zondagsmerk van Orbel. Volgende week hebben we weer een reportage over gans wat anders. Geren, tot de volgende keer. Dag!